Waar ben we? Op Fuel Power in Zun. Oké, en wat houdt het in? Nou, trekker en tractorpooling en truckpooling en ja, zo ook wat. Ja, en wat doe je hier dan? Nou, een beetje roensjen en vind het gewoon mooi, ik ben er wat mooi opgegroeid. Ja? En hoe ben je opgegroeid dan? Nou, vroeger kwam ik hier ik op. Ja, dat is mooi nou. Ja? Dat vind ik mooi. Dan begin je tot de glundering. Ja, precies. Ja? En wat vies je daar zo bijzonder aan? Is dat mooi? Nou, een mooi zwarte riek en mooi brullen. En wat vind je dan het meest mooie van deze dag dan? Oh ja, dat het je helemaal zwart staat. Ja, is dat de enige? Ja, en mooi en ja, gewoon wat mijn maten. Ja. Want ik ben allemaal maten vandaag om die heen. Zekers. Ben je zwaar vandaag? Ja, ja. Ja? Ja, En waar heb je hem dan de hele dag hoor? vooral je. Ja? En brommers. Brommers kiezen achter het eind. Ja, is het zo? Ja. Oké. En hoe de vrouw je dan? Wat gaat het dan hoor? Ja. Weet niet. Binnen ze hier ik wel trouwens? Weet niet meer. Wist het meer? Ja, dan slaat het dicht. Ja, nou, het is hier heel leuk. Waarom dan? Nou, de trekkers. De trekkers? Ja, en mooie combine geweest. Mooi. En het mooie Hielke. Ja. Gezellig, gezellig. Ja. Ja, heel. Wat is er zo gezellig aan Hielke dan? Nou, dat weet ik niet, maar. Maar dat vies ik mooi, die trekkers. Ja, heel mooi. Ja, wat is er zo mooi aan dan? Nou, het gloeit. Het gloeit.